De Nature Film is een multimedia project en daarvoor zijn wij vandaag hier op Aruba. Het is een project wat bestaat uit een bioscoopfilm, die komt volgend jaar, dus dat duurt nog even. We hebben 6 documentaires gemaakt van de 6 Nederlandse eilanden, dus A, B, C en Saba, Sint Maarten en Statia. Waarvoor wij dit doen, Wauw is een project gemaakt om te laten zien hoe mooi onze eilanden zijn, wat een rijkdom het ons biedt, maar dat we er ook goed voor moeten zorgen. Dus daarom heet de film Wauw, de Nature Film, want we willen echt de wow-factor naar voren brengen. En in de documentaires gaat het iets meer over de mensen die heel hard werken om de natuur zo te behouden. Zodat onze volgende generaties er ook van kunnen genieten. De 6 documentaires die zijn nu klaar. En wat we doen is een tour langs alle eilanden om de documentaires te laten zien. We zijn vandaag hier op Aruba, we zijn al naar Curaçao en Bonaire geweest en vanaf vrijdag gaan we naar de bovenwindse eilanden. Op elk eiland vertonen we een aantal van de series voordat ze op de Nederlandse televisie komen. Dat zal vanaf 7 juli zijn bij de NPO 2. En uiteraard komt het daarna ook op alle lokale televisiestations. En we zijn bijvoorbeeld bezig met Netflix, Amazon, etc. om het daarop ook te krijgen. Dus u krijgt het zeker te zien. En dan gaan we gaan verder filmen. En we maken ons op voor de bioscoopfilm die dus volgend jaar zal komen.